Koeltechnische installaties zijn belangrijk binnen de AGF-sector. Zowel op het gebied van bewaring als op het gebied van research en ontwikkeling. Koeltechniek is heel belangrijk voor de bewaring van AGF. AGF zijn levende producten. Ze transpireren, ze ademen. Dus het is heel erg belangrijk om daarbij de juiste koeltechnische oplossing te bedenken die de juiste bewaarcondities geeft. Koeltechniek speelt ook een belangrijke rol in de research en ontwikkeling binnen de AGF. Veel partijen houden zich bezig met veredeling en ontwikkeling van teelttechnieken en teeltmateriaal. Hiervoor worden vaak klimaatkamers ingezet. Hierbinnen kun je de condities heel nauwkeurig controleren en dat is belangrijk voor de reproduceerbaarheid. Zaken als luchtstroming, relatieve vochtigheid, temperatuur. Maar ook de LED-verlichting zijn heel belangrijk om die goed te controleren en goed te meten. En dat is typisch een specialiteit van een koeltechnisch bedrijf. Telers maken ook veel gebruik van klimaatkamers, omdat ze daarmee hun teeltprocessen kunnen optimaliseren. De grootschalige toepassing van LED-verlichting binnen de teelt is ook een hele interessante ontwikkeling binnen de AGF. Het biedt veel kansen, maar er zijn wel weer nieuwe technieken voor nodig. Als je een LED-lamp boven een plant hangt, veranderen alle omstandigheden. Ook al ken je als teler je gewas voor 100%, je moet toch weer een nieuw groeirecept ontwikkelen op het moment dat je met LED-verlichting gaat werken. Met de My Growth Room brengt Nijssen een mobiele walk-in kweekkamer op de markt. Daarmee wordt het voor veredelaars, onderzoekers en telers mogelijk om de effecten van LED-verlichting op hun gewassen kleinschalig te testen. Met de mobiele kweekkamer kunnen meerdere proeven tegelijk worden uitgevoerd. Dit onder volstrekt gelijke condities. Dit zorgt ervoor dat proeven reproduceerbaar zijn, dat is voor onderzoekers van groot belang. Daarnaast kunnen kwekers verschillende typen LED-verlichting makkelijk testen. Tevens is het makkelijk om ook een ideaal groeirecept te bepalen voor je gewas. In een klimaatkamer kun je de omstandigheden in de vroege groeifase optimaliseren. Hierdoor kun je bijvoorbeeld een hoger slagingspercentage krijgen bij het ontkiemen of minder uitval bij bijvoorbeeld veredelingen of enten. Door testen krijgen telers beter inzicht in de voorwaarden voor optimale groei. En het biedt ook nieuwe mogelijkheden. Door het lichtspectrum aan te passen kun je eigenschappen van de plant beïnvloeden. Zo kun je bijvoorbeeld textuur, smaak of wortelgestel aanpassen. Dit maakt het makkelijk om nieuwe variëteiten op de markt te brengen. Hiermee kunnen telers zich bijvoorbeeld weer onderscheiden in de markt. Wereldwijd wordt fors geïnvesteerd in vertical farming. Dit is nauwkeurig gecontroleerde teelt onder LED-belichting, in soms wel 16 teeltlagen of meer boven elkaar. Je kunt zo continu optimale omstandigheden creëren voor massaproductie. Deze manier van telen zorgt voor oogstzekerheid en een hogere opbrengst. Mijn tip is, als ondernemer weet je natuurlijk alles van je eigen producten. Maar je kan pas echt een meerwaarde bieden als je ook het product van je klanten goed kent.